omgeving. Ik type dat mee de basis van leefverveling, oké? Oké. 5. Niet te veel via. Begint al. 6. Gekke Gerrit met de Gert op luister Gert verdamme vieze. Gekke Gerrit wil te graag, het is niet gezond. Iedereen kent er een in zijn omgeving. Dat mens maar zorgt alleen voor vervelen. Jezus, gekke Gerrit, kom op, kom je eigen mee. Laat zij die weer eens weer krijgen bij de game. Ik heb wel een beetje, wacht, ik laat je horen. Ik heb een aangeboren natuurlijke camera op voor me gaan scoren. Ik zeg Gerrit, doe even rustig. Dan kom je hier met een oversized wijde die loopt de straat toe. Je bent niet slim genoeg te hebben. Vroeger bij voetbal met die standaard te slaan. Ja. Gekke Gerrit, de zus van Gerrit. Check dit, ze loopt te zeiken over een lichaam terwijl ze maar genoeg effect gedraagt. Echt een bitch. Jee!